Het vierde uur al je wat beter dan gisteren. Er stier minder wind en de temperatuur dus een beetje hoger. Maar echt warm wordt het nog net, maar dat komt al hier in het weekend. En de oude tijden doch die weekend natuurlijk best, vooral de sneeuw valt dan op. Wel, joen en vannacht, het wordt een koude nacht misschien. Het vriest meer de provincie in, misschien wel 2 graden. En op oren plakken een temperatuur om het vriespunt 0 plus 1. Op eiland wat hoger, maar ze 4 of 5 graden. Maar overal komen ze op frost aan de groen. En de wind die komt uit west-zuidwest en die zal zwak of matig wezen. Ja, mooi. Het ziet er al hier al beter uit, moet ik zeggen. Want de temperaturen op het vasteland zijn 13, 14 graden. Op de eiland zijn al wat 12. En dan kan het er al hier best op terug. Dat binnen gewone temperaturen voor deze tijd van het jaar. Ja, de zon is er redelijk bij. Flink wat zon zelfs. Ik nog wel wat bewolking. Vooral letter in het noordelijke pad van de provincie. En dan de wind, die zal zwak of matig wezen. En die komt daar gewoon meer en meer uit. Ja, zeg maar, na het eerste mei. En dan zeggen we naar de orendagen die volgen, het fruitsjoch. Sneeuw al een prima dag, maar zo'n 15 graden als gemiddelde temperatuur over de provincie. Flink wat zinnen. Sneeuw niks zinnen, letter wat meer bewolking. En we het sneeuw nu zo'n 20 graden, 19 à 20 of 21, zeg maar simmertemperaturen. En op Manje ik nog altijd een noffelijke temperatuur, maar 15 graden, maar wel een bui. Maar later in de weekend wordt het al weer warmer. We maken morgen maar weer even in het waasje.